se lleva aguja. Fumarina Tsvetajeva. Ik ben van hoek naar hoek gelopen. Ik heb iedere meter afgetast. Ik heb zelfs geproefd van de modder. Uren heb ik daar gestaan. In een cirkel van witte kaarsen. Verliefd op een vaal portret. Dat ik bij me draag sinds mijn eigen eenzaamheid mij wurgde. Bitter waren de nachten dat ik droomde van haar stem. Die danste op mijn huid als een sneeuwkoningin uit een groot ballet. Ik verdween onder haar draaiende rok als een ballon in de ruimte. Talloze figuren dichten continu de deksels tussen haar oren. Wat dreigde was overmacht. In de greep van mooie woorden kon haar leven niet anders dan droeviger worden. Er lag verdriet in iedere klank en iedere klank maakte dat haar ziel verkilde. Waar mannen nooit een blijvende warmte, nooit een redding waren. Was de droom die haar al schrijvend op de been hield, nooit te oud om voor te sterven. Die droom van haar heb ik op aarde niet weergevonden. Ik begroef mijn tranen in die Russische kerkhofdrek. En door de lens van haar gedichten bemin ik haar ontklede hemel. Tussen ons bestaat geen breuk. Lichaam van God, leer mij extase en verleer het. Dappere vrouw, ik zocht naar de ochtend van geest in geest in geest. Te Jebaluga. Kom nu naar en dans met mij, zoals de vogels rond de graven. De smaak van deze wijn wil ik met jou delen. Snorbaard voor Kader Abdollah. Zijn grote blonde snor hing in de schuimkraag van het bier, alsof deze gewassen werd door kabouterachtige wasvrouwen. Ik geloof dat sinds de ziener Nietzsche, alzo spricht Abdollah, geen schrijver is geweest die zoveel beharing onder zijn speurneus had. Door de Noormannen, Stalin en Hitler maken bepaalde bromsnorren mij bang. Maar niet deze decoratie. Deze is bijzonder teddyberenhuid zachtaardig. Arabische mannen dragen vaak een snor, maar een hoog opspringend tapijt, dat zelfs in Perzië uitzonderlijk is, laat staan op de kale vlakten van Nederland. Toen ik iets beter keek, in combinatie met zijn guitige ogen leek hij mij toch echt een idolate lookalike van Charlie Chaplin. Maar die was nogal slonzig, terwijl hij heel duidelijk gedistingueerd voor de dag komt. Zijn elegantie werd even verstoord door het schuim, waar hij niet onderuit kon, of hij had met meer geduld zijn bier naar achteren moeten slaan. Ik denk, verwijzend naar de Persische kat, dat zijn snorharen als sonar dienen. Uiterst gevoelig, zijn bier testend of het niet te oud is voor zijn frisse geest, en meestal zit dat wel snor, uit welk kader hij het ook bekijkt. Zelfs als dronken haan, terwijl een Friese sierpalm echt geen duimpje doorsnee, hem verleidelijk op de hielen zit, blijft zijn wijsheid nuchter snorkelen. Laatste inzending voor Herman de Koning. Jij schreef me ooit voor de grap dat ik als die prijs er zou bestaan, zeer zeker de prijs voor de meeste en langdurigste inzendingen zou krijgen. Maar dat je, tot je grote spijt, was dat werkelijk? Wederom mijn gedichten niet kon opnemen
in het Nieuw Wereldtijdschrift. Dat wil zeggen, de concurrentie was alweer sterker. Ik heb nog nooit zo gelachen om een redactiereactie. Je was nooit te beroerd om te reageren. Maar ergens in een krant las ik dat een beroemd dichter verdwenen is. En wel zodanig dat ik voorzeker geen reactie meer hoef te verwachten op mijn laatste inzending aan jou. Of mijn vraag wat er toch met jou aan de hand was, toen aan het strand te knokken of zo, waar Jan Wolkers, Big Survivor en Jan Kampert, Taaie Rakker, je vergezelden. Was er iets? Is er niets meer? Herman. Dus toch, en ik wil het maar niet geloven, dat doorrookte dichters sterfelijk zijn. Altijd dromend met het voortouw schurend over de rechterschouder, dromend van de zee in de verte, de grote moedergodin kwam en tikte op je linkerschouder. Ik las nog wat gedichten van jou in de gids, maar God, Herman, wat zijn woorden leeg en droevig en ontoereikend. Vederlichte bariton voor H.H. ter Balk. Hij vangt ons op in de regentijd, vormt daken van goud voor het fluweel, van bloemen, als boven de zee getilde dolfijnen. Iets dieper graag, die woorden over hem, hij zit niet voor Jan Doedel onder zwaar geschut, in de loopgravenoorlog van een harem geverfde muzen uit de Hollandse klei. Zijn donkere stem uit het binnenste der aarde, ik ben er nooit geweest, maar men zegt dat het er heet is, ach ja, maar men zegt zoveel, dondert over onze oren als een brullende beer in een te nauwe spelonk. De meest woeste krijgers vallen als kwetsbare veertjes door de mand, de ogen te klein voor het bijtende vocht. Zo is het mogelijk dat aardgenomen een pen hanteren, zoals eekhoorns tegen onze ramen tikken om ons te vertellen dat ze wakker zijn. Hun bruine velletjes glanzen als moeiteloos tegengif op oersaaie zondagen. Het is ochtend en Ellert en Brammert staan op onze stoep te wachten. De haren verwilderd als sliert een gouden regen. Sabbel maar niet op een moe gestreden knotwilg, tot wij eindelijk verlicht hem binnenlaten en gratis cognac serveren tot Sint-Jutemus.